Dit is de nieuwe dwarsomropper van Schiermonnikoog, Ivo Leonard Prins. Ook in de tijd van digitalisering denkt Prins wel degelijk een bijdrage leveren te kunnen aan de informatievoorziening aan de Mierskip op het eiland. Nou, ik denk dat je vooral de toeristen wat makkelijker kan bereiken. Dat, de meeste roddels en andere verhalen gaan wel snel door het dorp heen onder de eilanders natuurlijk. Maar ik denk dat je vooral voor evenementen inderdaad, als er nog iets te doen is of er zijn nog ergens kaarten voor beschikbaar, dat je dan toch wel makkelijk de toerist kan bereiken. En vooral met zo'n bel en met zo'n megafoon erbij, dan trek je toch wel snel de aandacht van de mensen. Dus ik denk dat het wel een toegevoegde waarde is inderdaad. Prins kreeg de titel Tiesje officieel en wordt nog heel tijd oerspield met reacties. Woensdag kwam ook oud-dwarpsomropper Bouke Henstra even bij Prins op het werkdel om hem te feliciteren. De dwarpsomropper zocht in elk geval uit naar zijn nieuwe functie. Ja, het is zeker een beetje een nostalgisch gevoel inderdaad, want ik zeg, het is een hele oude taak, wat iets is vanaf heel vroeger. Dus ja, hangt wel een stukje nostalgie aan. Dus probeer ik ook een beetje te vertonen natuurlijk. Ik heb de oude bel mee en ja, ik heb een hele oude fiets uit 1932 van Gezelle. Die rolt ook nog steeds rond. Dus ik probeer toch een beetje een sfeerplaatje ervan te maken natuurlijk. Is dit, is dit, is dit, is dit.